Een van de bekendste watermeulen in het Krijtland is de zogenaamde pannenkoekenmeulen, ook wel bekend als de meulen van Roeks. Maar wie bedient ze nu zo'n meulen? Nou, om de meulen in te schakelen met waterkracht is een kwestie van een watersloes sleten. Daarmee kun je eigenlijk tot toevoer op het water aan boeten tot stilstand en de meulen kun je ook stilstoren. Ik laat dan een tandwiel zakken, zodat die verticale as wat nu ook stilstaat, gaat meedrieën. Die verticale as gaat via het kroonwiel naar boven toe. Ja. En daar hebben we dan ook de meulensting liggen, hoe alles wordt aangedreven. Dat geven we gewoon malen. De tandwielen zijn van hout op G-diesel. Altijd die combinatie hout-G-diesel, dat had eigenlijk een aantal reis. Het geluid is natuurlijk beperkt. De smering kan beperkt zijn, maar het belangrijkste rij is, hout is het zachter dan G-diesel, dus loopt letterlijk spaar. Dan hebben ze immer met één kant, dat is het houten tandwiel wat beschadigd werd. En het dure G-diesel, dat blijft behouden, dus dat kun je niks aan. En die houten kem, die kan we ganz makkelijk zelf vervangen. Makkelijk is snel gezegd, maar die kan ze wel relatief goedkoop vervangen, zodat er alles in orde is. Hier op de eerste verdieping hebben we de 4 koppels meulensting liggen. Die zitten allemaal verpakt in houten koepen. Wat ik onder vertelde, durven de meulen inschakelen, dan werd die verticale as wat van onder de rug loopt naar boven, die gaat met drieën. Die drievoeg werd die horizontale as aan. En op die horizontale as kunnen we ook weer via verschillende remen andere apparaten aandrijven. Dus niet alleen de meulensting, nog keuze. 1 van de 4 of 2 van de 4 of meer, nog meer. Kunnen ze tegelijk laten draaien. Maar we hebben ook een reinigingsmachine, een sleepstee, nou, een haverpletter, diverse randapparatuur wat we kunnen laten lopen op de waterkracht. Ook belangrijk is de lier, de ketting, hoe de zek met omhoog getakeld werden. Die wegen doorgaans 50 kilo, althans vroeger. Heute dag mocht dat niet meer, dus dat moet het minder. Maar die hoeven niet de trap op te poekelen. Dat kan je doorweren met de ketting, de lier, die ook weer via de overbrenging van de waterkracht een katrolboor op de zolder optakelt en moeiteloos kunt die zek naar de eerste of naar de tweede verdieping door zolder op. De zolder werd dan eigenlijk alle wat binnenkomt naar de oogst werd verzameld, dat is eigenlijk een voorraadzolder. En dan via de zolder kunnen ze weer in kanalen naar de diverse meulensting het gaan geten, zodat het boven de meulensting terechtkomt en daarna vermalen werd hoe nou het gemalen meel op de begane grond werd opgevangen in zek. Dat is eigenlijk de circulatie, de route. Maar dadelijk is dat meedraaiend en ik doe de reemspannen door hier te trekken, dan gaat op de bovenverdieping de katrol de ketting omhoog trekken. En wat ik er ook aanhang, dat kan ze eigenlijk een paar 100 kilo zelfs aanhangen. Dat trek je moeiteloos naar boven.
Hier voor jullie die weten natuurlijk dat een meulensteen alleen niks kent. Het is maar een koppel. Een koppel zorgt ervoor dat het graan gemalen werd. En voor spijken immer, dat zien we hier ook liggen. Een onderste steen is er ligger, dat ligt stil. En de bovenste steen, dat is de loper. De naam zegt het al, die draait rond. Dus voor hier immer dit effect. Ingen ligt stil, ingen draait. De bovenste steen had een opening in het midden. Daar komt het graan in en dan komt het tussen sting te liggen. Dan werd het vermalen en via de groeves wat er in die sting zitten, werd dat meel naar buiten geduwd. Dan komen we op de richel te liggen, op de houten richel. Dan werd het weer metgenomen door de draaiende meulensteen. En dan werd het metgenomen tot het onderveld. Dat kunnen we hier zien. Dan komen we zogenaamd in de meelpiep terecht. Het vindt hier naar onder op de begane grond hoe het weer in een zak werd opgevangen. Hier zie je wie de korrel dan ook vermalen werd tot meel. In dit geval zo'n verterf het malen. Korrel. De verterf komt via een schutmechanisme, dat is de zogenaamde spieleman. Werd ik ganz geleidelijk tussen de meulensting in die soort. Werd gemalen, wat ik net vertelde, kun je aan de bovenkant van de sting te liggen. En vindt er naar onder in de mijlpiep goed werd opgevangen. Tegenover hier volkoren meel. Het vult zich ook lauwig aan, want door de wrijving ontstaat hier warmte. En dat is ook het grote verschil met de meelfabriek huidendaags. Dit is eigenlijk een ganz langzaam proces. Het is een beetje lauwig, een meel, maar beslist niet warm. Het nadeel is natuurlijk dat het maar een beperkt aantal kilo's per uur kan malen. Maar het voordeel is, omdat het een langzaam proces is, blijft ook alles behouden, de smaak en de voedingsstoffen. En dat is het grote verschil met de meelfabrieken die eigenlijk alleen maar op productie en zoveel mogelijk kilo's per uur proberen door te jagen. En dat geeft dan toch ten koste van de voedingskwaliteit van het gemalen meel.
omdat we nu alles elektrisch ook beveiligd hebben, de hoogte van het niveau van het water. Dus we kunnen eigenlijk niet meer vooral zweren. Als hoogwater komt, kunt er moeilijk tak droog te liggen. Door nu ook weer, wat ik zag, die sluis af te sluiten. Gewoon ik de toevoer naar de muilen gaat stilzitten. Dus de muilen kunnen ook tot stilstaan. Je kunt er hier zien, dus nu gaat automatisch eigenlijk een wiel draaien. Dat zorgt weer aan de buitenkant dat de sluis goed gaat. Ik tegen het nu omhoog.